Niet zo goed? Nee. Waarom niet? Nou, ja, kijk om je heen zou ik zeggen. Ik heb geen ruimte hier en geen plekje voor mezelf. Een bureau boven mijn voeten. De spullen liggen hier ook nog onder. Er ligt hier ergens een laptop. Kleding in Big Shoppers. Het is gewoon een bende. Het is niet te doen. Geen vaste woonplek. Dit is inmiddels de 20e woonplek van Robin. Ook nu weer tijdelijk bij een vriendin van zijn moeder. En er was hem nog zo beloofd dat hij zich geen zorgen hoefde te maken. Anderhalf jaar geleden spraken we Robin voor het eerst. Hij woonde toen op de Hoenderloogroep omdat het thuis vanwege zijn autisme al een tijdje niet meer ging. Maar ook daar moest hij weg. De instelling moest sluiten. Samen met zijn moeder vertelde hij erover. Ik was heel boos, echt heel erg boos. Ik heb mijn spullen gegooid op de groep en mijn moeder opgebeld. Ja, chaos. Dat is heel verdrietig, vooral ook. En hoe is dat voor iemand met autisme? Verschrikkelijk. Omdat dat onduidelijkheid is en daar kan ik niet zo goed tegen. Daarna ging het inderdaad mis en er gebeurde waar Robin en zijn moeder al bang voor waren. Toen begon de chaos natuurlijk, toen de tijd. En Plurijn kwam toen wel met een oplossing, de organisatie achter de Hoenderloogroep. Alleen dat was nog minder passend. Er zaten allemaal kleine kinderen en nog minder controle dan ik al had. En dat is dus juist zo belangrijk voor mij. Robin probeerde het bij twee nieuwe plekken. De een ging al snel dicht en bij de ander paste hij niet. Daar stond ik weer. Weer terug bij af. Weer op straat, alle paniek en chaos weer opnieuw. Ik heb al een jaar geen onderwijs. Er is geen leerplichtambtenaar te bekennen. Er is gezegd, niemand valt tussen wal en schip. Nou, inmiddels ben ik tussen wal en schip gekomen en word ik geplet tussen het wal en schip. Politici in de Tweede Kamer hoorden van veel meer Hoenderloogroep kinderen die niet goed geholpen zijn en vroegen de staatssecretaris deze week om uitleg. Het is echt niet allemaal goed gegaan. Het zou ook richting de ouders en de kinderen niet fair zijn, niet respectvol als we zeggen het is mooi, het is goed geregeld. Het doet Robin goed dat de staatssecretaris toegeeft dat er fouten zijn gemaakt. Dat is wel belangrijk, maar het zou nog beter zijn als hij nou gewoon nog meer zijn ego opzij zou zetten en mij gewoon zou bellen. En gewoon samen tot een oplossing zouden komen, dat ik hem kan vertellen wat ik nodig heb. Rudy?